Nou, zoals je ziet is het gewoon heel mooi qua licht en qua bureaus. Het is van alle gemakken voorzien. Heel modern. De verhuisdozen staan er nog, maar het gemeentehuis in Dokkum is weer iepen. Het pand is hielendal vernaaid om te verdworsemen en meer ruimte te maken voor verschennings. Het is geweldig hè, hoe er inricht is. Dat kun je gewoon zien als je hier binnenkomt. Nou ja, het is echt een mooie huiskamer gewoon. En ja, die worden heel spannend natuurlijk. Hè. Een paar weken geleden toen gingen we met Doerak, de barren, daar gingen we wetroerles van. Alleen gelukkig, hoe in ieder geval, die hiepening staat er net in de wei. Ik het dienstverlening van ons bargen staat ook net in de wei. De ambtenaren binnen blied dat ze weer op hun vertrouwde stek te plak kennen. Voor ambtenaar Anja Brouwer is dat extra bijzonder. Een maand geleden ben ik natuurfotograaf van het jaar geworden met een serie over schoolexes. En ja, nu hangen ze hier overal door het gemeentehuis op akoestische panelen, op doek. Dus naast dat het natuurlijk een mooie uitstraling heeft, heeft het ook een functionele waarde van de akoestiek. Dus het absorbeert wel wat geluid, omdat het vrij open is, de ruimtes. En dus naast een mooie nieuwe werkomgeving zijn we ook midden in de natuur eigenlijk van Noordoost-Friesland beland door middel van deze foto's. Ik ben hartstikke blij dat we hier binnen. Het is voor mij kwart reist hier tegen en we zitten mooi centraal in de gemeente. Ja, als we binnen nog maar in een dag, dus het moet al even wat delbergje, we moeten even wennen. Maar het lijkt heel mooi. Het is een heel mooie werkplek. Dus ja, we hebben heel veel zin en nog om hier te werken.